De vorige keer in Zoe en Silos. Toms plan om Zoe en Silos tegen elkaar op te zetten lijkt gelukt. Hij heeft al iemand. Wie? Silos. Oh, en hij heeft me nog wel bijna gekust. Weet je wel zeker dat hij een vriendinnetje heeft? Tom vertelde het. Kiest Zoe nu alsnog voor Tom? Hé. Hey. Waar is Tom? Hoezo? Ik hoef jij toch niet alles te vertellen? Nee, maar je doet zo raar. Ik raar? Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Koninklijke Burgers Zo in Arnhem. Juist hoeveel het voer voor de bandtanks? 2,5 kilo voor de hele groep. Mooi hè, die kleurverschillen. Als ze geboren worden, hebben ze allemaal dezelfde kleur. Maar de stier, als hij volwassen is, is hij donkerbruin. Ah. Momentje. Wat is er aan de hand? Wordt die testje te veel? Niets. Niets? Lukt niet. Door haar en Tom. Door haar en Tom? Zoe, maar jullie waren toch vrienden? Nee, niet meer. Silos, wil jij naar Belize? Ja, heel graag. Dan concentreer je dan hierop en zet Zoe even uit je hoofd. Dank je, Lex. Ik wil wel, maar het lukt niet. Mijn hoofd zit te vol. Dan moet je boven even wat ruimte maken. Probleem moet je niet opzij zetten. Die moet je oplossen. Dan, ga naar naartoe en praat het uit, hè? Ja, kom op. Oh, en ga eerst even douchen. Want je stinkt naar zweet en apenpoep. Hoe heb ik zo stom kunnen zijn? Tja, nog zo'n eigenschap die je van je moeder hebt geërfd, schat. Nou, dankjewel. Oké, maar blijkbaar vindt die Silos jou toch leuker dan je dacht. Hoezo? Nou, als hij het niet erg had gevonden, was hij niet in paniek weggerend. Misschien. Maar nu vindt hij me helemaal stom. Dat weet je toch helemaal niet, lieverd? Dat weet ik wel. Hé, ga nou eens met hem praten, hè? Dat lost vaak alles op. Mam, hij heeft al verkering. Er valt niks op te lossen. Dus nou ga je nooit meer met hem praten. Lieverd, luister nou eens een keertje naar je moeder. Misschien. Maar wat moet ik dan zeggen? Gewoon wat je vindt en wat je voelt, hè? Kan er niks misgaan. Goed. Maar als het toch misgaat, dan kom ik hier nooit meer. Silos! Ik moet met je praten. Ik kom met jou. Jij eerst. Nee, jij. Oké. Ik moet je wat zeggen. Ik jou ook. Ik hoorde dus... Zullen we gaan zitten? Ja. Het maakt me niet uit of je verliefd bent op Tom. Of een vriendje hebt. Ik wil alleen niet... Wat dat... zeg je? Het maakt me niet uit of je een verliefd vriendje? Bent... Een vriendje? Ja? Verliefd op Tom? Ja, dat zei hij. Silos, ik heb geen vriendje. En ik ben al helemaal niet verliefd op Tom. Maar je hebt hem gekust. Ja, dat was heel stom. Ik had nog liever een neus worden gekust.
Waarom deed je dat dan? Weet ik veel. Omdat ik boos was op jou. Boos op mij? Waarom? Omdat ik dacht dat jij me leuk vond. En toen hoorde ik dat je een vriendinnetje had. Dat is ook zo. Nou ja, dat eerste dan. Ik vind je ook leuk. Maar ik heb geen vriendinnetje. Nee, niet hier, maar in Belize. In Belize? Hoe kom je daar nou weer bij? Tom. Ik denk dat hij jaloers is. Op ons. Op ons. Beste mensen, we hebben geluk. Het is blijkbaar lente in Burgers' Zoo. En in de buiken van deze homo sapiens fladderen zo'n duizendtal prachtige vlinders. En ze zijn zo in een liefdespel verstrengeld dat ze ons niet eens opmerken. Ik mag foto's nemen. Nou, ik wilde de tortelduizend niet storen, maar over 10 minuten begint de test. En ik heb een laatste envelop voor je. Succes. Wat is het verschil tussen ademwortels en luchtwortels? Ademwortels? Ik heb er ook nog nooit van gehoord. Luchtwortels? Je moet het weten. Kijk! Luchtwortels zijn wortels die boven het water op de grond groeien. Oh, en dan zijn dit de ademwortels. Deze groeien omhoog uit het water om toch zuurstof op te nemen voor de ondergrondse wortels. Check. Succes. Dank je. Hé, hey, en vergeet niet dat lied af te schrijven, hè? Beste collega's, het moment is daar. De theoretische test. Allereerst wil ik jullie zeggen dat ik trots op jullie ben. Ondanks de pittige praktijktest en het harde studeren hebben de planten en de dieren nergens last van gehad. Maar er kan er maar één naar Belize. Eén van jullie gaat binnenkort met de Rangers door de mangroven lopen. Jullie hebben 30 minuten de tijd. Succes. En het is tijd. Leg allemaal de pennen neer. Papieren de hoek van de tafel. Hoe ging het? Wel goed, denk ik. Jij? Nee. Wat is dit? Niets. Het is helemaal niets. Niets? Hij heeft alles. En ik... Tom, stel je niet zo aan. Ja, natuurlijk, nee. Maar ja, Tom stelt zich weer aan. Het is altijd hetzelfde liedje. Tom stelt zich aan, Tom doet het weer fout. Sorry, pap. Sorry dat ik niet de ideale zoon ben. De volgende keer in Zoe en Silos. Sorry. Degene die een maand lang in de mangroven van Belize samen met de lokale ranger onderzoeken mag gaan doen, is geworden
Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Koninklijke Burgers' Zoo in Arnhem.